Goedemiddag iedereen en welkom op dit webinar. In dit webinar gaan Tom en ikzelf het Freestocks aanbod bespreken en ook dieper ingaan op onze Stockbox services. Goedemiddag Tom, alles oké? Hi Evelien, ja, alles goed. Leuk dat we dit weer kunnen doen. Ja, ik wil het heel graag dit keer over Freestocks hebben. En we draaien het nu eigenlijk om. Nou ben jij de deskundige en ben ik degene die de vragen gaat stellen. En dat is eerste keer wat anders. Ik heb sinds kort een Freestocks rekening, zoals iedereen mogelijk al weet. Maar ja, loop zelf nog wel tegen een paar dingetjes aan. En ik denk dat ook andere klanten daar meer van zouden moeten weten, want het is een heel leuk product, maar er zijn een aantal dingen die anders zijn dan bij andere rekeningen en het is misschien wel eens goed om daar dan op in te gaan. En jij wilde dat doen en ik denk, ja, dat is een hele goede zaak. Zou jij eens willen aangeven wat Freestocks eigenlijk voor service is? Ja, dus met het Freestocks product bieden wij de klanten Amerikaanse aandelen en opties aan. Freestocks is een product van de online broker WH Selfinvest. En WH Selfinvest is echt al een gevestigde waarde. Wij bestaan al 26 jaar. Maar dus het Freestocks gegeven is vrij nieuw. En met deze toegang tot de Amerikaanse markten kunnen mensen dus commissievrij die Amerikaanse aandelen en opties met ons verhandelen. Oké, en ja, kan ik dan zien als een soort van beleggersplatform? Want je geeft aan, je kan zelf handelen, maar ik weet dat je er ook, want dat heb ik namelijk zelf gedaan, het aan jullie over kan dragen. Dus er kan meer met dat platform. Is het dan echt zoiets als een soort van basis waarop jullie je services leveren? Inderdaad. Dus klanten die bij ons Freestocks klant worden, kunnen inderdaad kiezen uit de twee services. Er zijn mensen die graag voor eigen rekening handelen en daarom bieden wij het Freestocks gegeven commissievrij aan. Dus wij bieden toegang tot een platform of een trading app. En daar kan dus elke privépersoon voor eigen rekening Amerikaanse aandelen en optie mee verhandelen. En dit dan commissievrij. Voor de mensen die zeggen van aandelen, het interesseert mij wel, maar ik wil het graag de behering laten overmaken door jullie, bieden wij deze Stockbox services aan. Dus met Stockbox services opent u ook normaal een Freestocks rekening en gaat u via onze store, hier bovenaan, kiest u dan onderaan voor één van de twee Stockbox services. U gaat dan de abonnementen aan en wij gaan voor u in de Stockbox investeren. Oké, ja, want ik wil zo ook nog even terug naar zelf beleggen, maar nu gaan we eerst eventjes de Stockbox doen. Die Stockbox open je neemt dat abonnement, maar dat betekent in feite dat je dan deze hele Freestocks rekening daarvoor reserveert. Hè? Dus als je zelf wil beleggen, dan moet je eigenlijk een aparte Freestocks rekening er weer bij nemen, als je dus ook zo'n Stockbox opent. Dus zie ik dat goed? Inderdaad. Wij zeggen altijd tegen de mensen dat ze beide zaken moeten scheiden. Dus wanneer ze interesse hebben in zowel het zelftraden als de Stockbox services, is het aangeraden moeten jullie twee rekeningen openen. Eén rekening dan met de zero-commissie voor het verhandelen van de eigen aandelen en de eigen opties. En één met het mini-commissiemodel voor onze Stockbox services. Oké, ja, ik heb dan die laatste en ik beleg in die Nasdaq aandelen. En dat is de afgelopen maanden heel erg goed gegaan. Kan je daar iets over zeggen, hoe dat is opgebouwd? Wat is de strategie achter die Nasdaq 8? Die wil ik eerst even bespreken. Wat daarachter zit. Beide stockboxen hebben hetzelfde principe in hun. Dus het principe waarop beide stockboxen gebaseerd zijn, is het momentumprincipe van Fama. Hij heeft daar ook een Nobelprijs voor gewonnen. En dit principe is dat de best presterende aandelen van dit moment ook de neiging hebben om
de best presterende te zijn in de komende dagen, in de komende maanden. Dus daarom gaan we nu in het bijzonder voor de Nasdaq 100 gaan kijken in de index welke van de Nasdaq 100-index de 8 best presterende aandelen zijn. Deze gaan we dus uitpakken voor u en we gaan daarvoor een volledige maand in die 8 best presterende aandelen investeren. Ja, en ik vraag maar, kan je aangeven welke 8 dat op dit moment zijn? Dan ga ik eventjes mijn papiertje er moeten bijhalen. Dus in de Nasdaq 100 zitten er momenteel dus 8. Zitten er altijd 8 aandelen. En dit zijn momenteel Moderna, Nvidia, Micron Technology, Alphabet, Constellation Energy, Qualcomm, Analog Divisions en AstraZeneca. Dat zijn dus de 8 aandelen waarop momenteel onze Nasdaq Stockbox is gebaseerd. Ja, nou die eerste 2 die hebben het de laatste dagen minder goed gedaan, maar de rest, ik sta nog steeds op winst, heb ik gezien, dus wat dat betreft niks mis mee. Maar het is natuurlijk geen garantie dat het altijd omhoog gaat. Maar die man heeft niet voor niks een Nobelprijs gekregen, want hij heeft iets bedacht. Het is niet helemaal schokkend, maar hij heeft iets bedacht waardoor je zegt van ja, momentum is er en dat is vaak heel sterk en dan blijft het omhoog gaan. Dus momentum trading is heel erg mooi, maar je moet als belegger moet je wel dat kunnen. Je moet een aandeel wat al omhoog is gegaan dan kopen. En ik moet zeggen, ik laat het graag door jullie doen in die portefeuille, want ik ben een belegger die altijd naar die koopjes zoekt en ik neem die stap niet om die winnaars te kopen. Dat vind ik heel moeilijk. Juist omdat ze vorige maand zo goed hebben gedaan, dan heb ik zoiets van, het is niet tijd om uit te stappen. Terwijl die strategie zegt van nee, dan moet je ze juist kopen. En vandaar dat ik het uitbesteed heb. Ik heb €32.000 heb ik in die rekening gezet en dat is nu wel ietsje meer geworden. Maar nog eventjes over die rekening, want ik las laatst maandag, waren we in Maastricht met z'n tweeën. En toen zag ik daar €8.000 staan. En toen had ik zoiets van, nee, dat kan toch niet? Dus kan je daar iets over zeggen? Dus het begin, u praat dan over het beginbedrag? Ja. Ja, dus uiteindelijk, wij zeggen dat echt het absolute minimum voor deze stockbox €8.000 is. Dan kunnen wij een mooie stockbox voor u creëren. Uiteraard, zoals u zegt, is er geen limiet. Dus mensen die willen intreden met €30.000, €40.000, altijd welkom. En ook, ja, zoals u ziet, voor deze stockbox service betaalt u €149 per jaar. Dan worden ook die kosten zeer miniem in verband met of in vergelijk met uw beginbedrag. Ja, nou ja, ik had dus inderdaad die 8.000 had ik zoiets van, ja, dat is eigenlijk gewoon te weinig om dit te doen. Aan de andere kant, je moet ergens beginnen. Dus ja, als je 8.000 hebt, dan kan dat. Maar het is zeker interessant. En daarom ben ik met 32.000 begonnen om gewoon een groter bedrag te hebben. Maar heb je het niet, dan is 8.000 ook mogelijk. Hè? Het is niet onmogelijk. Maar ik denk dat hier verstandig is om er gewoon een fors bedrag in te zetten. Nou hebben we er nog één, die AI-aandelen. Is dat ook alleen Nasdaq 100? Nee, dus dat zijn allemaal aandelen die rechtstreeks of onrechtstreeks iets met kunstmatige intelligentie te maken hebben. Als ik ook hier een paar aandelen ga citeren, zitten we terug met Nvidia, Alphabet, Coupang, de New York Times zelfs, International Paper. Dus deze bedrijven hebben allemaal iets te maken met AI. En dus die worden in onze AI-stockbox opgenomen. Oké, en kan je iets zeggen over de vergelijking van rendementen tussen die twee? Dus onze Nasdaq-stockbox bestaat al het langste. Daar hebben we al informatie over vanaf november 2016. En moest u deze rekening geopend hebben
heeft u momenteel een bruto rendement, ik ga het ook eventjes aflezen van mijn papiertje, 308% bruto rendement. Dus vanaf november 2016 tot eind juni 2024. Voor de AI-stockbox hebben wij een kortere backtestperiode, want die is maar geopend in oktober van 2023. Dus nog geen een zestal maand, achttal maand. En dus moest u die rekening in oktober 2023 geopend hebben, zou u 45% bruto rendement met deze rekening behaald hebben. Dus beide rekeningen zeer mooi rendement. En zoals u ook al zelf aangaf, ziet wel dat de rekening met de tijd stijgend is of rendement opbrengt. Er kunnen uiteindelijk maanden zijn waar er een negatief rendement op is, maar dat is bij elke beleggingsportefeuille. Dus dat is zeker geen onoverkomelijk probleem. Nee, het gaat natuurlijk zo, de beurs gaat omhoog en dan gaat alles omhoog. Maar als de beurs omlaag gaat, gaan dit soort aandelen ook omlaag. Dat moet je realiseren. Er is wel één ding van belang, daar schrok ik in die zin van. Ik nam een rekening, ik opende mijn rekening begin van de maand en toen moest ik de rest van de maand wachten totdat die rekening eindelijk tot actie kwam met die eerste 8 aandelen. Dus dat is eventjes iets als waarschuwing. Of open de rekening aan het eind van de maand, zodat je snel al direct meedoet met die stockbox. Of open de rekening en koop de eerste keer de dan actuele aandelen zelf, zodat je al wel daarin meedoet. Dat kan toch ook, dacht ik? Of is dat inderdaad, niet mogelijk? Kan ook. Nee, kan inderdaad ook. Het Dat beste is inderdaad het einde van de maand uw stockbox volledig in orde maken. Dus uw rekening aanzuiveren plus de stockbox service aan te kopen. En dan gaan wij of sturen wij de eerste van de maand een mail uit. En u heeft tot de derde van de maand om hierin te klikken. Dus in die mail staat, wenst u graag dat wij uw stockbox updaten? Ja, nee. Dus wanneer u op ja klikt, uiteraard updaten wij uw stockbox. Wanneer u op nee klikt, laten wij uw stockbox zoals die was. Wanneer u niet reageert op deze e-mail, wordt de stockbox automatisch up-to-date gesteld. Uiteraard, tijdens de maand moest er iets gebeuren met uw stockbox dat u zegt van ik vind het Nvidia-verloop momenteel iets te riskant, dan heeft u uiteraard het recht dit aandeel te verkopen. Dus u blijft nog altijd eigenaar van die rekening en u blijft nog altijd, heeft nog altijd het laatste beslissingsrecht over deze rekening. Ja, nou, dat is inderdaad heel mooi om te horen, want Nvidia heeft dus inderdaad een enorme beweging gemaakt. En als je dat ziet aankomen, als je dat volgt, dan kan je ingrijpen. Ik heb het overigens niet gedaan. Achteraf zeg je dan van, waarom niet? Ja, achteraf kijk je in de koer en de kont. Maar je kan dus in ieder geval wel zelf nog reageren op die posities. Dat vind ik een goede zaak. Als je dus je rekening opent, dan is dat het best te doen voor het eind van de maand. Nou zitten we nu al op de 28e en we zitten net voor het weekend. Werken jullie ook in het weekend als die rekening wordt geopend? Of is het dan een kwestie van, helaas, je bent nu al te laat voor 1 juli? Ja, voor 1 juli zal het momenteel inderdaad moeilijk zijn. De stockbox is direct aangekocht. Dat gaat via het PayPal-principe. Maar voor de mensen die geen PayPal-rekening hebben, is het gewoon een creditcardbetaling. Dus dat is instant. Voor de overschrijving van het geld, van het kapitaal, moet u inderdaad best 2-3 werkdagen rekenen. Oké. Ja, nou dat betekent dus dat het voor degenen die nu kijken en de video's zien, dat het voor nu te laat is voor 1 juli. Maar je kan hem wel gewoon openen. En dus de aandelen die gekozen worden, die kan je dan vragen aan WH Selfinvest. En dan kan je ze alsnog zelf op je rekening aankopen. Dan doe je in ieder geval de aankomende maand ook al mee. Achteraf gezien had ik het graag ook gedaan. Want juist die maand dat ik instapte, ging de koers 8,5% omhoog. En had ik er graag bij gepakt. Zo hard gaat het niet altijd. Maar ja, ze zitten ertussen, dat soort maanden. Net zoals er af en toe een negatief maandje tussen zit. Maar de service is over het algeheel
omhoog en de goede kant op. Nou weet ik niet, Evelien, of wij eventueel vragen van de mensen die aanwezig zijn kunnen zien. Ik weet niet of dat is aangezet of die vragen kunnen stellen. Inderdaad, dat staat aan. Ik zie dat er momenteel nog geen vragen zijn uit het publiek, maar inderdaad, mensen, aarzel zeker niet om uw vraag hier te stellen, dan kunnen wij die nog behandelen. Dan wachten we dat nog heel eventjes af. Ja, goed, ik heb al gezegd, ik heb die service zelf. In de beschrijving van de video zal ik ook de link zetten waar je de service kan aanvragen. De reden dat ik dat doe is omdat ik affiliate ben van WH Self Invest en ik krijg een vergoeding als ik klanten aanbreng die dan daadwerkelijk ook een rekening openen. Dus eventjes voor de disclaimer waarom wij dit noemen en waarom ik dit ook zo graag even bespreek. Ik ben er enthousiast over, ik ben zelf klant, laat dat duidelijk zijn, anders zou ik het niet aanbevelen. Zo ben ik ook alweer. Het moet echt wel een goed product zijn en dat is het, dus vandaar. In de beschrijving staat dan de link naar de service, vraag die aan en je krijgt dan die Freestocks rekening. Die zal bij mij stond die op demo en toen had ik zoiets, wat moet ik hiermee? Maar zodra je dus het abonnement neemt op een van de stockboxen, dan wordt het wel duidelijk hoe het werkt. Maar in het begin had ik zoiets van, wat is het hier? Want ik heb geen demo gevraagd, ik wil die stockbox. Maar dat komt dan wel goed, maar dat moet je even weten. Heb ik daarmee alles gezegd, Evelien? Inderdaad, alles is besproken over het stockbox-gegeven. Dus ja, zoals reeds gezegd, er zijn zeer veel mensen die deze beheerde portefeuille aangaan en die zeker zich niet laten afschrikken of die de resultaten zien, die zeggen dat zijn wel echt zeer mooie resultaten. Ik zie dat er geen verdere vragen in de vragenlijst zijn, dus ik denk dat alles overlopen is, alles duidelijk is. Moest u nog verdere vragen hebben, er is steeds een mogelijkheid om WH Self Invest en Freestocks te contacteren. Onder onze klantendienst vindt u een e-mailadres en een telefoonnummer en wij hebben ook een chat support functie. Dus e-mailadres is info@freestocks.com. En wij zijn iedere werkdag, dus van maandag tot vrijdag, steeds beschikbaar in het Nederlands. Ik zie dat er nog steeds geen vragen zijn, Tom. Dus dan wens ik u alvast een fijne namiddag, fijn weekend. En tot de volgende keer. Dag. Ja, dankjewel. Hallo.